De middag begon met een kranslegging door de Poolse delegatie bij het monument op het Polenplein. Aansluitend ving de plechtigheid aan in de Maria Geboortekerk. Szanowna Pani Burmistrz, Szanowni Panowie Oficerowie, Szanowne Panie, Szanowni Panowie, mieszkańcy Drill. Maar liefst 9 organisaties ontvingen de bijzondere onderscheiding. Dit waren voetbalvereniging RKSV Drill, muziekvereniging Concordia, het team van verkeersregelaars, basisscholen De Meeuwenberg en De Chameleon, de Maria Geboortekerk en de Hervormde Kerk en de 2 EHBO-verenigingen. Het respect vanuit Drill voor de Poolse militairen komt niet alleen in uiting tot woorden en daden. Het is hier alom aanwezig in straatnamen en vermeldingen op huizen. Arno Baltussen, voorzitter van de Stichting Drill Polen, is blij dat deze vrijwilligers nu een vorm van waardering krijgen voor hun werk. Nou ja, wij hebben altijd een grote waardering voor de vrijwilligers. Maar het is altijd moeilijk om ze ieder individueel te onderscheiden. En ja, vorig jaar waren de mensen die er nu ook zijn van de regering aanwezig. En toen bracht dat eigenlijk zelf naar voren van... Ja, maar je hoeft dat niet alleen voor personen alleen te doen. Je kunt het ook voor groepen doen. Nou, toen hebben we dus gelijk die onderscheiding aangevraagd voor hun in oktober, november. Het is een bijzonder moment voor alle vrijwilligers die worden onderscheiden. Elke organisatie richt zich op zijn eigen expertise om er zo een onvergetelijke herdenking van te maken. Bijvoorbeeld de muziekvereniging. De muziekvereniging is eigenlijk al vanaf het begin betrokken bij de herdenkingen. Wij spelen dan de volksliederen en de koralen tijdens de kransleggingen. Een van onze spelers die speelt dan de Last Post en de Reveille. Ook de basisscholen in Drill zorgen ervoor dat de herinnering levend blijft door jaarlijks een aantal leerlingen bloemen te laten leggen op de Poolse graven in Oosterbeek. Op dat moment wordt ook zeg maar, de herdenking wordt al voorbereid. Dus je ziet veel militairen lopen. We hebben altijd iemand, een gids die ons rondleidt over de graven. En we staan ook altijd bij 1 of 2 graven stil waar wat extra bij verteld wordt. Wie die persoon was, wat die gedaan heeft. Dus het is heel indrukwekkend om daar te zijn. En dat maakt op de leerlingen veel indruk. Ik vond het wel schokkend hoeveel mensen er waren omgekomen. En er waren zoveel graven, gewoon ontelbaar. Ik heb 1 jongen van 16 gezien, ja dan schrik je wel. Hoe dan ook is iedereen uiterst trots op de ontvangen onderscheidingen. Ik ga maandag naar de klas met 2 meiden. En dan gaan we hem laten zien en dan krijgt daarna een mooi plekje in de school. En dat mag ook wel, want het is niet zomaar de eerste, de beste onderscheiding. Het is inderdaad een zeer gewaardeerde onderscheiding, ook in Polen. Die willen op die manier ook mensen die dat in het buitenland doen, willen ze erkennen voor datgene wat er gedaan wordt namens of voor Polen.